Het rijkje van het loonhellen worden. Het is het niet waar. Check! Check, shock en ontdek. Je maakt dus verst, ik wil iets wat vlochten is. Sambalenkorken of een fruitschaal. Maar was dit een sjen? Was dit een sjen? Dit is toch prachtig? Dit ben klompen. Wat knap, hè, dat ze die met de hand maatje kennen. Dit komt uit het Vlechtmuseum in Noordwoude en is maken van Pitriet en van Wilgertjen. Noordwoude ligt in het zuidoosten van Friesland en hier in de vorige eeuw een echte rijtvlechtskwallen. Het is er niet net verneerd dat ze Noordwoude het vlechtwarp van Nederland nemen. Deze jongens zijn leerlingen van de Rietvlecht- en Nijverheidsschool in Noordwolde in Friesland. We zien hen hier tijdens de theoretische opleiding, waarbij ze door ervaren leerkrachten worden onderwezen in het maken van modeltekeningen van verschillende rietvlechtstukken. Theorie is natuurlijk heel mooi en nuttig, maar de beste leerschool is toch altijd nog de praktijk. Hoe ver de jongens het in dit moeilijke maar mooie werk al gebracht hebben, bewijzen de stukken die in de toonkamers te pronk staan. Ja, er zijn een heel soort rijden stolmaker daar in Noordwoude. In deze check zoek je hem hoe het rijdt van het loonhellen wordt, vertelt al iets hoe het loon eens ontstaan is en blazen Hilco en Nienke op een echt rijdinstrument. Maar eerst! Deze week! Lekker even pingelje op een piano. Zo'n tongetje kind dat in de hal van het treinstation in Ljouwert. Als het zin hast om te spelen, kun je zitten gaan. Het wachten op de trein wordt zo wat leuker. De piano in Ljouwert komt uit de stationshal van Greens. Daar hebben we deze famkes een riedeltje spelen. Deze week! De redens onderbieden en even lekker rieden op ijsbaan Tialf. Het kind de komende 2 uur net meer. De ijsbaan wordt helemaal verbouwd. Dit weekend weer de laatste wedstrijd. De WK Afstand. Deze week! Sint-Pieter is weer in het land. De meeste band zal dit net zo vol is zitten, maar de band in grauw binnenbliert. Sinterklaas lag dit dorp in december altijd oer, omdat Sint-Pieter hier in februari komt. Sint-Pieter komt ook uit Spanje, maar had maar 1 Piet en riet op een zwathinder. Grauwste band kunnen deze week de skoog weer opzetten. Sneu gaat Sint-Pieter weer om naar het warme Spanje. Mooi korken wordt het, hè? Is makken van pitriet. Dat is een soort bamboe en dat komt uit de tropen. En zo, dit is uw eigen eindekoer. En dat is makken van het ruit dat bij u aan de kant van de sleet groeit. Zou er een eiken in zitten? Ja? Er binnen in Friesland heel wat natuurgebieden die het vol staan met rijt. In de winter wordt dat rijt afsnien en broekt om dakken mee te bedekken. Willem is rijtsnijer. Hij meent het rijt met een speciale machine. De machine die meent het al. En die verzamelt het rijt bij elkaar. En dan maakt het er een bosje van en gooit er het eruit. En dan gooit er een touwtje omheen. Dat is een zeilbinder, nemen ze dat. Dat is handig. De machine maakt er zelfs een bosk rijt van. Touwtje eromheen en kleer. Nee, toch net. Wat docht deze machine dan? Die oude machine die kwam ter rochte eruit. Die rommel die wij in mijn moment hebben, die gasrommel, dat met raaien eruit. En dan is het kind. Dan is het klaar eigenlijk. Hier werkt het achter deze machine. Gasstengels en onkruid worden eruit hellen en er worden mooie bosjes van maken. Alles wat oerbleeuwt wordt in de brand stutsen. Zo wordt het tuig mooi oprommen. Wol wat spannend, zo'n fik. Krijgen we net een hele grote brand hier dan? Nee, als je dat nou doet, dan gebeurt er niks. De ondergrond is wit, maar je moet er wel om tanken in maart. Dan moet je er altijd om tanken, want dan wordt alles droger. Een rijtsnijer moet dus altijd goed oppassen voordat hij wat opbaant. Willem snijdt met een oude machine uit 1982. Hij kan goed in lietse hoekjes menen. Ale is ook rijtsnijer, maar hij houdt van het grutte werk op grutte velden. Sjogger eens naar deze grutte machine.
Ja, hij meent, hij voert het in. Hij kampt het riet, hij bindt het. En er staan 2 mensen achterop die zorgen ervoor dat alle riet in een grote bundel komt. Ale had deze machine helemaal zelfs bouwd. Is het net heel erg moeilijk? Ja, zo gaat het. Je wat in je mind zit houden en totdat het functioneert. En ja, ik denk dat we dat krijgen voor zijn letten. Stoer zo'n machine zelfs meidje. En Ale kan met zijn eigen machine heel vlug rijdt snijden. Ja, zeker gaat het volle vlugger. Wij kunnen ongeveer, denk ik, 20 keer zo snel dan een traditioneel rietsnijder. Door hast dus moderne rijdsnijders liek als Ale. En traditionele liek als Willem. En beide vinden ze dat ze een machtig mooi beroep hebben. Aliet, wie kent dat niet? Ze rint van... Oh, de bekend, nee. Nije Trine? Wat is er in Nije Trine nou te vinden? Aliet is ik ontdraaid snijden. Maar een snoeiskeren. Hé Aliet, wat zist? Hallo! Ik zal jij het ontstaan van uw loon, Charlotte. Hoe bedoelst? Hoe bedoelst? Dat is toch vast niet, Reinoud. Uw loon is van groot pad bouwd van rijt. Ja, op het dak en op een borkerijen bedoelst? Nee, ik bedoel echt dit. Het bestaan van de groen van uw loon. Het hebben we voor een heel belangrijk deel te danken aan dit simpele plantje. Dan wist Reinoud dat we ierstieren horen, hè? Stel je voor, dit loon onder de ierskappen, gletsjers en de sneeuwvlakten. Geen meesken, geen bissen, want het wie je niet uit te horen zakkort. Maar gelukkig, de ierstieren gingen voorbij. Het werd warmer. Het iers en de sneeuw raanden voort. Nou ja, en het wist zelfs wel van deze tijd van het ier. Wat gebeurt er dan? Het wordt één grote, vieze, wierte drekboel. Nederland waar één grote vlakte van wetterplossen en sompig loon. Nog altijd niet te wezen voor mensen. Maar wel voor rijdt. Want rijdt is gek op wetter. Of beter zijn, op onjepwetter. Daarom rijd ik nooit groeien op heeg en droog loon of midden in een wetterplossen. Nee, altijd jaren. Zo aan de kant van het wetter, zodat de wortel hem vol zoeken in mijn wetter en die stengel mooi, hoppakee, omheen groeien kan. Het rijdt kan wel 3 meter heeg worden. Al die wetterplossen naar de ijstiert, dat is ideaal voor de rijdplant. En rijdt groeit vlug. Dus Nederland wat zomaar één groot rijdveld. Nou, een beetje zoals hier, maar dan wel 1000 keer groter. Wat ze hier doen, is elke keer het rijdt oorsnijden. Oh, zodat er weer frisse scheuten uitgroeien kunnen, takkend hier. Nou ja, vlak naar de ierstiert kon het vanzelfs niet. De wier hier ommers geen meesken. Doe voor het rijdt, naar je schofte gewoon del. Daar konden we nijrijd opgroeien en het ier erop gebeurde met dat rijdt precies hetzelfde. Zo kan die braaien elk ier een beetje heger te lissen. Totdat de braaien zo heeg kwam te lissen dat er geen wetter meer te zien wie. Ho, toch het rijdt. Dat wie de bedoeling net. Rijdt had ommers wetter nodig om te groeien. Ja, nou wie het gebeurt. Maar ja, we wisten hoe het gaat hè, in de natuur. De eerste idee is de oors in breien. En die mooie, droege rijdbraaien konden niet eens al die orenplanten, bloemen, stroeken, bien beginnen te groeien. En de rijdbraaien die zakken stadig gewoon
heel tijd verder wij onder de oren natuur. En voor het rijdt bleuden maar een paar plakjes oor aan de kant van het wetter om te groeien. Nou ja, zo zie je. Nou, dat wist ik net al niet. Ja, maar wat Stoos zei dus op die bolkerijen, ja, dat klopt vanzelfs ek. Hier. Oh. Als het rijdt in strakke laagjes naast de kolijst, dan kan het wetter er niet doorheen. Maar dan gliedert het er mooi bij del. Dus doet de eerste boer in je kaam, zo'n 4000 ierlien, bouwen ze voortal dakken van rijdt. En dat doen ze nog altijd. Dus zo, Reinoud, is rijdt op meerdere manieren een van de belangrijkste bouwstenen van Usloon. Leuk, hè? Te gek al niet. Dikke doei! Houdo! Dakken, kworren, stwollen, rijdt wordt oerverbruikt. Zelfs in sommige blaasinstrumenten. En die willen we bespelen door echte rijblazers. Dit binnen de 12-jarige Hielko en de 13-jarige Nienke uit Noordburgum. Hielko en Nienke binnen bolje en spelen allebei al een iris-fjouwer saxofoon. Ze krijgen alle weekend together les op muziekschool De Waardzang in Burgum van haar saxofoonjuf Nadine Greiner. Mijn saxofoon is eigenlijk alle kanten ik wel wat uit. Sommigen denken dat het alleen nog voor jazz geschikt is en zo, maar klassiek is ook wel heel mooi op een saxofoon. Dan speel ik dat net zo vaak. Want Nadine houdt niet vaak ik wil wat jazzstukjes of pop. Ja. Lage G samen. Maar hoe krijgt muziek uit zijn saxofoon? Als je dan gaat blazen, dan zet je je lippen om het rietje heen en je tanden op het mondstuk, zodat je goed stevig vastzit. En onder gebruik je alleen je lip, zodat dat riet optimaal kan trillen. Als je dat zou blokkeren met je tanden, dan kan het niet mooi trillen en dan krijg je geen mooi geluid. En als je dat door je lucht, door een goede strakke blaastechniek, gaat die lucht al trillen door het instrument heen. Daardoor ontstaat een soort energie en daar kun je geluid mee maken. Het liep het heel moeilijk door al die stankjes en al die dingen. Maar het is eigenlijk helemaal niet moeilijk. Als blokfluit speel je, is dit eigenlijk ook. Maar dan moet je nog even wennen aan het rijdt. Het riet heb je nodig om de lucht extra te laten trillen, zeg maar, in het instrument. Als je blaast in een blaasinstrument, dan komt er lucht en die verplaatst. Maar als je daar geen riet bij gebruikt, dan verplaatst die lucht alleen maar en dan gebeurt er verder niks. En als je daar een rietje op zit, dan zorg je voor extra trillingen. Het rijt van de saxofoon wordt net makken van het rijt uit de sleert. Het wordt makken van bamboe en komt meestentijds uit het boeteloon. Er binnen verschillende diktes van rijt. Elke dikte jouwt zijn eigen klank. Hoe dikker het rijt is, hoe stugger die is. En hoe meer lucht er nodig is om zijn rijt aan het trillen te brengen. Beginners gaan dus vaak een tinnen rijtje. Net alleen nog de saxofoon had een rijtje. Ook in de klarinet, fagot en de hobo zit rijt in het moederstik. 1, 2, 1, 2 en... Hielko had net echt een saxofoon-idool, maar Nienke wel. Ja, ik ken het over. Ja. Was je letter dan ook die werkformatie? Nou, ik wilde wel, maar wel in de toekomst. Ja. Ik weet zelf nog net wat ik wil leren, dus ik wil sowieso mijn saxofoon verder gaan in de toekomst. Ik heb net om beroemd of zo te worden, maar het geeft me gewoon dat ik saxofoon spelen heel leuk vind. Ja, muziekmaatje is gewoon fantastisch. Dat vind ik echt.
Hey Reinoud, gozer. Hey Reinoud. Ja, ik ben hier op de IBS in Driessen. En het is tijd van de Oké, Andries, Himke en Elke, het Frieske team. Je mag het eerste Frieske woord lezen. Ben je er klaar voor? Ja. Jim krijgt 3 minuten en een tientje. Nou in! Kom op, kom op. Het Frieske woord. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Juf Sita, het woord is field. Is dat een goed woord? Ja, dat weet ik wel zeker. Een goed woord, zei de juf Sita, dat is 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 punten voor dit. Het is nou tijd van 10, 12 van het Nederlandse woord. Ben je er klaar voor? Ja. Dank je de tijd nou in. Het woord is jam, nevens mij is dat een Engels woord, juf Sita. Ja, dat is gewoon een Engels woord, maar we broeken het uit het Engels, dus we leren het. Dus het is een goed Nederlands woord. Dus het is 8, 9, 10, 11, 12 punten! 10 draaien van het Engelse woord. Ben je er klaar voor? Ja! Dan gaat de 10 nou in! Engelse woord. Hast du een beetje een goede move? Ja, ja. Maar is het woord ik goed? Ja, ik denk het wel, want het betekent echt verhuizen. Verhuizen. Oké, dan gaan we nou naar de telling. Dat is 3 voor jou plus jou, dus 8. Is nog een punt! Jongens en famkes, het eerste woord weer 16 punten, het tweede woord weer 12 en het derde woord weer 9 en alle woorden weer goed, dus dat is nog 4 bonuspunten. Dan zitten we op 42 punten! Maar Reinoud, stis er nooit Bob aan. Dus even zien, de uitslag is 38 punten voor Jorwet, 26 punten voor Aardegeer en 42 punten voor Driessen. Dat betekent dat Driessen Bob Hoorn zit. Zit Bob Hoorn! Ja! Hey, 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 hey! Party time! Oké, jongens en famkes, dit weer al even deze weekend. Maar wil je nou in de krokusvakantie checken waar we rond zijn, al filmpjes waar we rond zijn, dat kan vanzelfs op YouTube. Dan check ik je na de vakantie weg. Hou nou! Zo, dit is net mooi. En dit is, ja, mijn bijnaam ken ik wel Reinoud wees. Ja. Woehoe. Nou, dit is het. En die ballenkoer, die neem ik mij vast mee. Zo. Dit neem ik even maar. Ik heb iets kijken. Kom maar, jongen. Hoppakee. Check, zoek en ontdek.